wandeling van vandaag start bij het Kozakkenveer aan de rand van het dorpje Veessen. Dit pontje brengt je over de IJssel naar de Overijsselse kant, richting de voormalige steenfabriek Fortmond bij Olst. Er is ruimte voor maximaal 10 passagiers, eventueel met fiets. De oversteek is kort, maar bijzonder. Het veer is genoemd naar de Russische Kozakken die hier in 1813 de rivier de IJssel overstaken tijdens de strijd tegen Napoleon. Zodra je voet aan wal zet aan de overkant, wandel je direct de natuur in. Niet ver van het pontje doemt de oude steenfabriek Fortmond op. Deze industriële reus, ooit een centrum van activiteit, is nu een stille getuige van het verleden. De natuur heeft er vrij spel gekregen. Vleermuizen huizen in de verlaten ovens en op het terrein groeien inmiddels bomen en struiken tussen de ruïnes. Langs de IJssel ontvouwt zich een landschap vol leven. In de lente bloeien hier wilde bloemen als fluitenkruid en kattenstaart. Rietzangers zingen in het hoge gras en boven de rivier cirkelen roofvogels op zoek naar prooi. In de uiterwaarden kun je oog in oog komen te staan met grote grazers, robuuste Schotse hooglanders
en stoere IJslandse paarden. Ze houden het gebied open en geven de wandeling een vleugje wilde natuur.
De totale afstand van deze wandeling is 6,7 kilometer. Een fijne route die je in 1,5 tot 2 uur op je gemak kunt lopen. Onderweg ervaar je rust, ruimte en het ritme van de IJssel. Een wandeling vol verhalen, natuur en historie.